Tussen april en oktober wienen er 306 onriedingen op de A1. De meeste ongelukken kwamen van mensen die het net goed op de dik letten. Kennelijk is het toch zo bij mensen dat op het moment dat die telefoon gaat, dat men toch geneigd is om hem even te pakken, even dat berichtje te lezen en in het ergste geval ook nog te beantwoorden. Ja, en op dat moment ben je niet bezig met je rijtraak. En ja, dat kan levensgevaarlijke gevolgen hebben. Net alle mensen skillen. Nee, dat ook niet. Nee? Nee, Echt net? Nee. Maar er worden ook orenfouten maken. Maar hoeveel kilometer per uur kan je hier rondrijden? Dat kan 140 denk ik. 140, Zoiets. dat is 10 te hut. Ja, dat realiseer ik me. Ik kan een auto te lenen die makkelijk te hut gaat. Ik zal het ook eerlijk toegeven, ik rijd vaak ook wel te hard op deze weg. Maar het gaat vooral helemaal om dit soort tijden. Het is niet zo druk. Dus op zich, je kan gewoon redelijk doorrijden. En ik werk vlakbij Amsterdam, daar wordt het drukker. Dus hier kan ik toch vaak wel een beetje tijdwinst wel een beetje pakken. Nou ja, het is een mooie dik. Hij leidt er goed bij. En geen hobbels, geen bulten. Het is al je van dat asfalt wat net, het is wierd, maar toch er is geen. De politie had een soort boetes uit die matten, maar hij is doch tevreden over het resultaat van de campagne. We kijken in die zin wel positief terug op de campagne, omdat wij qua samenwerkingspartners met Rijkswaterstaat, het OM en politie toch de mensen wel hebben weten te bereiken via de social media. En we hopen echt dat er een gedragsverandering plaatsvindt, waarbij mensen uiteindelijk zelf beseffen dat het telefoongebruik not done is in de auto.